Het wordt hier een hele storm. En we hebben de zinnen eruit terug bij van de morgen. Het meest warme waar, van de middag waar het staat gewoon wat koeler. En dan joen en vannacht wel de verwachting. Ja, joen eerst nog wel droege periode, misschien nog wel even wat zinnen. Maar staan gewoon toch die buien, die pittige buien, maar komen ze op tonger, hagel en mist zitten. En soms ik nog wel flink wat wetter. Daartussen toch misschien nog een enkele opklaring, vooral in de kustgebieden. En de wind is nog altijd in het zuidwest en die is krachtig in het kust- en watergebied. Misschien eerst nog wel uit een trochhut. En dan zetten we terug naar morgen. En dan heb ik een buiig waartype. Maar ik denk dat die tongerkans er aardig uitgaat. En we hebben morgen daar staan gewoon, ik eens even de zinnen erbij. De droege perioden, vooral in de middag of letter in de middag. En dan de temperaturen, een koele dag. 14 tot 16 graden. En de wind uit het westen tot noordwesten waait, matig en krachtig, nog altijd een waarschuwing van de watersporter. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Ja, dan komen we toch een sneeuwtje maar een koel waartype. Eerst nog even rein, of een paar buien, daarna de zinnen. En dat vooral in de middag en in de joentijd. 16 graden. En s'nachts gaan we wel omheen, maar de temperatuur richting 18, misschien een plak 19 graden. Een noffelijk waartype, droeg en de zinnen erbij. En maandag is het compleet simmerwaar, maar simmerwarmte. 22 tot 24 graden. Nou ja, steeds maar zo'n 22 graden gemiddeld. En die 24 misschien in het zuidoosten van de provincie. Maar of dat ik zo blijft, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.